komt de actie er en de voorzet naar Peters. Het eerste wel, maar het is Klaasens die nu kopt en raak kopt. 2-0 Vitesse, Zoar. België klinkt door het stadion. Twee Belgen daarvoor in. Het is Klaasens die hem erin knikt. Zijn tweede doelpunt van het seizoen. Ik ben in 2000 naar Vitesse gekomen. In 97 was ik seizoen 96-97 kampioenspeel met Lierse SK in België. En toen ben ik naar Roda gegaan, dus mijn eerste kennismaking met het Nederlands voetbal. Uiteindelijk daar 3 jaar gevoetbald. Uiteindelijk de beker gewonnen met Roda. Fantastische ervaring. Van der Leur met de vrije trap. Peters er naartoe. Peters met de 1-0. In de 19e minuut komt Roda JC op voorsprong. Dan waren er wat clubs geïnteresseerd. En was Ronald Koeman de trainer die me dan persoonlijk belde om naar Vitesse te komen. Was ook interesse toen Erik Gerrits zat bij PSV, wat contact gehad. Maar ik had eigenlijk mijn woord al aan Ronald Koeman gegeven. En zo ben ik in 2000 hier terechtgekomen. Bob kwam in dat jaar eigenlijk, waar Van Hooydonk ging toen weg dat jaar. Die had natuurlijk een geweldig seizoen gedraaid. En was eigenlijk de topscorer van Vitesse. Volgens mij had hij 25 doelpunten gemaakt dat jaar daarvoor. Ronald Koeman was toen trainer, dus hij zocht natuurlijk een goede vervanger. En ik weet dat Bob bij Roda het heel goed deed. En die scoorde ook daar aan een lopende band. En toen kwam Vitesse bij Bob Peters terecht. En was natuurlijk een unieke transfer voor Vitesse. Want het was voor mij ook de duurste aankoop. En de verwachtingen waren ook natuurlijk daardoor ook hoog gespannen. Ja, hij werd natuurlijk voor best wel veel geld gekocht. En Van Hooydonk was iemand die natuurlijk ook zijn vrije trappen, die ook bekend stond om zijn vrije trappen. Dus wat dat betreft had hij inderdaad letterlijk en figuurlijk grote schoenen om te vullen. Want Pierre heeft natuurlijk maatje 47. Maar hij had natuurlijk geen vrije trap. Dus hij moest echt puur zijn doelpunten maken vanuit zijn spitspositie. En dat is natuurlijk niet altijd even makkelijk. Het was veel druk, omdat Van Hooydonk was gewoon een fantastische spits. Hè. Had ook een ongelooflijk wapen, was op dat moment denk ik de beste vrije trapnemer misschien ter wereld. Op een gegeven moment kom je bij hetzelfde profiel uit. En ik had dan een aantal goede jaren bij Roda. Maar dan voelde je inderdaad hier wel dat het waren wel grote schoenen die ik moest vullen. Hè. Als je een spits moet opvolgen die heel veel doelpunten maakt, dan kwam er inderdaad wel wat druk bij kijken. En wat ook was, was natuurlijk de enorme transfersom dat Roda vroeg. Hè. En dat pak je toch op een of andere manier mee. Hè. Nu zoveel jaar later kan je wel zeggen van je bent prof en je moet, maar dat woog toch wel enorm. En daar heb ik het toch wel moeilijk mee gehad om aan die eisen te voldoen. Hè. Want je wordt altijd gezegd, we hebben zoveel betaald. Dus dan moet je ook een bepaalde prestatie leveren. Dus dat was wel, er zat wel meer druk op dan bij Roda. Nou, hij stond vooral bekend dat hij gevaarlijk was natuurlijk met zijn lengte. Dus hij was heel kopsterk. Maakte ook heel veel doelpunten mee, uit corners, vrije trappen. Daarnaast was hij een aanspeelpunt, dus je kon makkelijk balletjes naar hem toespelen. Dat hij de balletjes vasthield. Dat mensen erbij konden komen om door te voetballen. En hij had een goed schot in zijn linkerbeen. Dus hij kon ook met links goed afwerken. Dus dat was eigenlijk het idee wat ik bij hem ook had. En daarom was hij natuurlijk ook gekomen. Hij kwam gewoon heel positief binnen meteen al. En Bob is wat dat betreft wel iemand die van een geintje houdt. En dat was eigenlijk meteen wel goed. Dat het meteen wel goed zit, blijkt in zijn eerste officiële duel voor Vitesse. Waarin hij direct trefzeker is. Dik 2 minuten voor rust, Martel. En een goede loopactie van Peters. Petersen, eerste treffer voor Vitesse. Koeman stond erop dat er een spits kwam. En de man van 14 miljoen, de man uit het Belgisch elftal, doet wat van hem verwacht wordt. Op tijd gestart. Tegen Twente, voorzet van Didier Martel. Maar ik was ook schuldig aan het doelpunt tegen. We komen 0-1 achter, denk ik. Ik moest bij stilstaande bij een corner tegen, moest ik
De man die scoort tikken en ik liet hem lopen. Maar gelukkig heb ik dan, ik denk 10 minuten later, de 1-1 gemaakt en we winnen 3-1, denk ik. Maar ik werd er wel op geattendeerd in de wedstrijdbespreking door Koeman, dat ik inderdaad mijn man had laten lopen. Als je bij je debuut je doelpunt maakt en zeker ook als je daarvoor natuurlijk een lichtelijk foutje hebt gemaakt, dan doe je hem zelf ook weer herstellen. Dus dat is altijd prettig als spits. Vitesse laat Sparta, dat lief en braaf verdedigt, eigenlijk alle hoeken van het veld zien. Peters. 4-0. Sikora op aangeven van Jansen en Peters voor de 3-0. 33e minuut. Zongo die Diarra wegstuurt. Diarra op Amoa. Peters, 1-0. Sikora goed naar de tweede paal. Peters, op Peters, 1-1. Eerste echt goede aanval van Vitesse. Ik was iemand die op het veld wel hard werkte, maar daarbuiten altijd wel een beetje een gangmaker. En iemand die ook altijd de binding zocht met het publiek. Wanneer we gewonnen hadden, dan gingen we daar wat vieren met z'n allen. Dus dan gingen we of even met een paar mannen even een drankje drinken in de stad. Dus dat deden we absoluut ook naar een wedstrijd. En ja, Bob was daar wel iemand in die zei van jongens, zullen we even wat gaan drinken? Het was wel altijd gezellig. Als we uitwedstrijden speelden, bleven we altijd met een aantal jongens, waaronder Mark van Indem, Michel Kreek, Van der Broom, Sikora, bleven we ook altijd in Papendal slapen. En dan kon het wel eens gebeuren dat we richting Korenmarkt gingen. En af en toe moesten we ook afsluiten. Er was één café en dat was De Buik of zoiets, denk ik. En dat was het enige café dat tot 5 uur open was. En daar sloten ze altijd af met het laatste rondje van André Hazes. En dan moesten we richting Papendal en dan 's morgens vroeg wel trainen. En dat had Koeman wel. Je mocht een pintje gaan drinken, maar de dag daarna moest je wel aan de bak. Maar we hadden echt wel een goede groep die op het veld een team was, maar ook daarnaast. Die groep wordt in januari 2001 versterkt met de komst van de tevens uit België afkomstige Gert Klaasens. Op een gegeven moment waren ze op zoek aan iemand op de linkse flank en Gert Klaas zat bij Oviedo, denk ik, in Spanje, als ik me niet vergis. En ik zei tegen Ronald Koeman van kijk, ik weet nog iemand zitten. Gert Klaas is bij Club Brugge gespeeld, et cetera. Goeie voetballer, kan op de linkerflank spelen, kan eventueel in middenveld spelen. Ja, zou hij dat zien zitten om een weekje mee te trainen? Dus ik via Gert Klaas is gebeld. Ik zat een beetje op een zijspoor in Spanje. En dat klonk als muziek in de oren natuurlijk, want Vitesse was voor mij toch een mooie club. En dan is het eigenlijk heel snel gegaan. Ik denk dat op een paar dagen alles geregeld geweest is toen. Ja, en die kwam dan een week mee trainen. Na een week zei ik, kom maar, die moeten we pakken. Hij was gewoon een fantastische voetballer, flair voetballer. En ja, zo is eigenlijk Gert Klaasens terechtgekomen. Dus ik had het ballonnetje opgelaten bij Koeman. En Geert heeft dan een week komen meetrainen en ja, Koeman was gelijk overtuigd. Echt veel wist ik niet over Vitesse, maar wel, het was achter Ajax, PSV, Feyenoord toch een van de grotere clubs in Nederland. En met Bob daar en Ronald Koeman als trainer sprak dat natuurlijk enorm aan om zo snel mogelijk naar daar te vertrekken. Geert was iemand die international was, net als Bob. Ja, Gert was een, die had volgens mij 5, 6 zuurstofflessen op zijn rug. Dat was echt niet normaal. Die was overal en nergens. Maar ja, dat was echt zo'n iemand die overal tussendoor liep, die het vuile werk opknapte. Maar daarentegen ook scoren. En dat was ook absoluut een kwaliteit van hem. Onder andere zijn ervaring wat hij meebracht. Dus hij deed gekke dingen, hij was betrouwbaar in het spel. En daarnaast bracht hij ook iets nieuws voor ons, want hij had wel iets specifieks met in omschakeling, met snelheid, diepgang. Ja, dat konden wij op dat moment heel goed gebruiken. En daar hebben we ook echt wel van geprofiteerd in het begin. En dat deed hij gewoon heel goed. Dus daar waren we heel blij mee. Ja, Gert was flair, was een technisch begenadigde voetballer. Iemand die ook wel hard kon zijn in een wedstrijd als hij het op zijn heupen kreeg, maar wel meer de elegante voetballer. Ik was meer een targetman type, iemand die duels moest uitvechten en een beetje oorlog maken voorop. En Geert was de man die daar uit moeilijke situaties kon uitvoetballen. En
een hele goede linkervoet. Ik was wel iemand die snel was op de linkerflank. Nadien ben ik dan een beetje meer centraal gaan spelen om het middenveld een beetje te versterken, om een beetje kracht te brengen ook. En ja, het scorend vermogen was ook wel een van mijn betere kwaliteiten. Net als zijn landgenoot Bob Peters scoort ook Gert Klaasens in zijn debuutwedstrijd voor Vitesse. Ik denk minuut 70-75 dat ik toen ben ingevallen met een 1-0 achterstand. Het was zo'n wedstrijd waar alles of niets was eigenlijk. Dus we hadden niks te verliezen. En dan op een voorzet van mij scoorde Matthew de 1-1. En dan in de sudden death, noemen wij dat in België, ik weet niet hoe het in Nederland nog is, maak ik dan de 1-2, ja. En dan gaat er toch wel iets door je heen, moet ik zeggen. Peters met het doorkoppen, Amoa. En Klaasens met een prachtige omhaal, een verlenging met sudden death. En dus is dit de golden goal van Gert Klaasens. Vitesse bekert verder dankzij deze prachtige omhaal. Vanaf dat moment denk ik zat hij al in de harten van de supporters van Vitesse. Ik weet dat hij toen heel het veld rondliep, want het kwam uit een moeilijke periode bij Oviedo, weinig gespeeld. En als je dan gelijk je stempel kan drukken op een toch tegen Ajax een beladen wedstrijd. Dus de rentree van ik scoorde in mijn debuutwedstrijd, maar Geert Klaasens ook. Dus, de twee Belgen hadden allebei een heel goed debuut. Een droomstart voor mij, maar ook voor de club Vitesse natuurlijk, om op of in Ajax door te stoten in de beker. In het begin ging het dus heel vlot. Eerst Ajax en dan nak en nek. Het was gewoon een hele leuke inkomer in die eerste periode in Vitesse natuurlijk. Sikora, die kijkt waar Peter staat. Die is daar, maar het is Klaasens die scoort. En dat is zijn tweede goal al voor Vitesse. Eerst in de bekerwedstrijd tegen Ajax. En nu de eerste goal in de competitiewedstrijd. Cornelissen gooit ver. En dan wordt Kreek naar de grond getrokken, lijkt het. Klaasens 2-2. Loon naar werken voor Vitesse. Vanaf dan zijn we wel goede vrienden geworden. Hè? Je bent dan twee Belgen en was hij ook altijd mijn roommate. Als we op verplaatsing of in afzonderingen. Je weet eigenlijk altijd als je ergens bent en je bent van hetzelfde land, dus in dit geval Tweede België, dan trek je toch wel naar elkaar toe. Je hebt toch wel een bepaalde binding die wij Nederlanders toch dan niet met elkaar hebben. Dus ze trokken wel naar elkaar toe, ze deden hun dingetjes wel. Bob was dan de extraverte persoon, ik was een beetje rustiger. Maar naarmate je je goed voelt in een groep en je bleef dan een sportieve, goede periode, zeker in het begin. Dan ga je je wat meer in die groep mengen en eens meegaan in. Want Bob was zo een beetje de clown in de kleedkamer natuurlijk. En als je de clown bent, word je natuurlijk al eens langs overal een beetje geprikkeld. En soms ging het er wel hard aan toe eigenlijk onder elkaar. In de kleedkamer werd er veel gelachen, was veel plezier. Ook met Ronald die er absoluut in meeging. En dat creëerde wel een bepaalde sfeer naast het veld. En dat heeft zich ook getoond, denk ik, op het veld. Dat we toch bereid waren om voor elkaar te werken en te strijden voor Vitesse. In seizoen 2000-2001 komt Vitesse uit in de UEFA Cup. Waarin het start tegen het Israëlische Maccabi Haifa. Maccabi Haifa was een wedstrijd die op zich was die wel vrij gemakkelijk. Uit niet. Want ja, dat is dan, daar is dan nog wel best wel druk op die wedstrijd. Maar thuis wonnen we met 3-0 en speelden we ook goed. Speelden we aanvallend voetbal. En uit verloren we, dacht ik, met 2-1. Nou, daarna ga je natuurlijk door naar Inter. Ja, dat was een affiche, dat grote namen. Tegen Inter Milan, de 1-1. Maar ook voor mezelf, maar ook het team. Daar speelden we een fantastische wedstrijd. Maar ook de laatste seconde nog een kopbal van mij die Amoa wil weglopen en die krijgt hij op zijn kont. Hetzelfde geld maak je daar de tweede doelpunt en win je hem 2-1. Dus
Dat vond ik persoonlijk de meest intense wedstrijd. Ook het doelpunt, een Gelredome dat tot aan de nok gevuld zat. En ja, als je dan scoort en iedereen gaat uit zijn dak, daar krijg je nu nog kippenvel van. Dus als je dan praat van ja, wat is de mooiste en misschien de beste wedstrijd die ik voor Vitesse heb gespeeld, was tegen Inter Milan thuis. Peters in één keer, die zit erin. Dat Peters, na 14 minuten voetbal. Twee seizoenen later is Vitesse opnieuw actief in de UEFA Cup. Er worden grote Europese successen geboekt. Tegen Rapid Bucharest was hier thuis volgens mij 1-1. Dat was echt een fantastisch team. We kregen hier voetballes en ik denk op een gegeven moment één aanvallende bal en ik scoorde 1-1. En toen moesten we in Rapid gaan spelen en 1-1 is altijd een lastig resultaat. Toen was dat nog met uitdoelpunten en die dubbel telde. En je voelde dat zij toch wat op twee gedachten hinkte. En ik denk dat ik daar met een zondagsschot de 0-1 maak. En waardoor we ons kwalificeerden. Ja, ik had natuurlijk al wel wat Europese ervaring van in Brugge. En dan weet je, als je in de Oosterse landen, dat je direct aan de bank moet. En ik denk dat we daar allemaal gevochten hebben als leeuwen om die overwinning binnen te halen. Ja, en toen kregen we Werder Bremen en toen dacht iedereen, oké, nu is het over. Als kleinere club hadden we eigenlijk niet zoveel te verliezen natuurlijk. Maar we waren wel gebrand om die Duitsers eruit te kegelen. Het was ongelooflijk. Hier thuis ook 2-1. Was ook een fantastische wedstrijd. Speelden we ook eigenlijk wel heel goed. Levchenko, goed, uitstekend, prachtige paas. Amoa, dit is je kans. Matthew Amoa, 1-0. Naar de eerste paal toe, daar verlengd en ingeschoten bij de tweede paal door Frank Verlaat. Peters en 2-1. En het is weer Verlaat die scoort. Ginder, die 3-3 is legendarisch, hè? Want Werder Bremen was echt wel een topclub op dat moment in Duitsland. Verlaat helemaal achter in het 16 meter gebied. Die komt nu naar binnen en de bal wordt van richting veranderd. Peters wacht af en daardoor het schot van Kastajic. En nu kiest hij voor de andere hoek. Is Borrell dichtbij, maar zit hij wel? Ja, er gebeurde hier bij het doelpunt en Geert was zo kwaad. Ook Mustafa komt mee terug. En dit is een onnodige overtreding van Rankovic op Manjin. Het is zelfs rood. Je voelt je onrechtvaardig behandeld en dan kom je met 10 te staan. En dat zie je wel vaker in voetbal, dat toch iets losweekt met spelers. Van nu gaan we nog een stapje meer doen. En dat hebben we toen ook gedaan met z'n allen. Ik zeg het, Gert kreeg het op zijn heup en was zo boos. Wij trappen af en die pakt de bal en die ribbelt 5 man en die schiet hem gewoon binnen. Dat was Gert Klaassen te voeten uit. Dus dat was een geweldig voetballer. Ja. Klaassen zelf. Oh, wat een doelpunt van Gert Klaassen. Wat een goal! Ja, als hij zich kwaad maakte, dus als hij zich echt, echt van zich af ging bijten, dan kon hij zeg maar dingen laten zien die niet veel spelers konden laten zien. En dat was eigenlijk het verhaal denk ik ook bij de Bremen, dat hij dacht van ja, weet je, hij kon een wedstrijd omdraaien vanuit zijn kwaadheid of frustratie of dat niet liep of zo. En dat was natuurlijk voor Vitesse geweldig. Ja, het hele uitvak zat redelijk dicht, moet ik zeggen, met Vitesse aanhang. Het was een explosie natuurlijk. Ik krijg er nog altijd koude rillingen van. Het doet wel wat met de mens en zeker als je die herinneringen even ophaalt zo, dat het toch een mooie tijd was. Stefanovic loopt alweer als een kieviet en daar onderschept Mbamba de bal. Mbamba voor de beslissing. Emil Mbamba voorbij de keeper. Emil Mbamba schiet Vitesse naar de volgende ronde. Want het is 3-3 en Snoei kan het niet geloven. Kan zijn geluk niet op. Als je ziet het publiek wat meegereisd is en je kan dit hun geven. Ik denk niet voor die 2.000-3.000 mensen wat is gekomen vandaag, denk ik dat er niks mooier is. Dat was een beleving, ja, die zelfs... De eerste wedstrijd van mij op Ajax oversteeg. Iedereen ging door tollen. En dat is een wedstrijd ook wat altijd, denk ik, in de
geschiedenis van de club enorm is blijven hangen. Dan kregen we Liverpool en thuis verliezen we 0-1 en Ginder is een bal op, het was 0-0, een voorzet van Cornelis en ik kop hem op een binnenkant paal eruit en die bal heb ik dikwijls zien terugkomen. Maar dat zijn ballen, ik moet daar altijd een 0-1 maken en dan, wie weet, hadden we misschien nog meer geschiedenis kunnen schrijven. Maar dat zijn wel momenten die dan nog altijd wel gevoelsmatig niet lekker zitten. Liverpool was nog een trapje hoger. Maar ik denk dat we het in beide wedstrijden heel goed gedaan hebben. Het had allemaal misschien... Dat is altijd praat achteraf natuurlijk, met die kopkans van Bob. Hadden we misschien 0-1 kunnen voorkomen en had het misschien anders gelopen. Maar achteraf gezien, denk ik dat we toch heel mooi Europees parcours hebben afgelegd. En dat de club daar toch wel een beetje een klein brokje geschiedenis aan overgehouden heeft. Ondanks de historische Europese successen vallen de resultaten in de competitie tegen dat seizoen. Ik weet dat het in de competitie toen moeilijk was en dat we het Europees wel konden brengen. Dus dan stelde zich de vraag wel van, ja, hoe kan dat eigenlijk dat je Europees wel meedoet en dat je op competitieniveau het slecht doet eigenlijk of minder goed. Ja, op een gegeven moment hadden we toch een probleem en dat zag je ook terug eigenlijk in de ranglijst waar we stonden. Moest bezuinigd worden, salarissen moesten allemaal terug. Ja, ga je toch kijken naar opties en dat was ook die fase dat voor de club beter was om de jongens toch te verkopen dan ze te behouden, terwijl ze misschien wel voor de kwaliteit belangrijk waren. Ben ik uiteindelijk naar Millwall gegaan en ik snapte ook wel bij Vitesse, ik had een goed contract hier en ja, het werd financieel moeilijker. Dus Stefanovic was toen ook vertrokken, dus de zware contracten zijn toen uiteindelijk vertrokken, wat ook logisch is. Als een club moet bezuinigen, ga je sowieso eerst kijken bij de zwaarste contracten. Dat was natuurlijk niet makkelijk om daarmee om te gaan. Maar, uiteindelijk heb ik 3 mooie jaren gehad en ben ik altijd heel blij dat ik voor deze club heb mogen spelen. Ik zat nog in Vitesse en op een bepaald moment is die vraag gekomen van Genk om naar daar te gaan. Ik heb heel erg getwijfeld toen om de stap terug naar Genk te zetten. Omdat ik mij zo goed voelde in Nederland. En wat dat precies doet met een mens is soms moeilijk in te schatten. Maar achteraf, in je verdere leven, merk je wel van... Daar ben ik wel ontbolsterd als mens en als persoon. In mijn carrière zie ik het die 3 jaar als een hoogtepunt. Roda, Vitesse zijn toch de clubs waar je gespeeld hebt, die ga je altijd volgen. Natuurlijk volg ik Vitesse iets meer, want Roda zit bij ons in de reeks. Dus ja, daar krijg je bij manier van spreken dagelijks mee te maken. Maar je gaat altijd kijken wat Vitesse gedaan heeft.